Succesvol je eigen bedrijf runnen, het geld stroomt je zakken in en je bent gewoon helemaal de eindbaas. Maar is het wel zo leuk als het lijkt? In deze serie krijgen studenten met een ondernemersdroom de kans om succesvolle ondernemers het hemd van het lijf te vragen. En ze gaan ervaren hoe het is om aan het roer van een bedrijf te staan. Dit is Jong Ondernemen, een serie in samenwerking met de KVK en Stichting Jong Ondernemen. Ik ben in Amsterdam vandaag samen met Lara en Roos. Hoi. Dames, jullie zijn net begonnen aan de studie bedrijfskunde in Rotterdam, toch? Yes. En jullie willen een online business starten. Waarom? Ik denk dat het heel leuk is om zelf eigenlijk de controle over een bedrijf te hebben. Dat je het zelf een beetje in de hand hebt, dat je zelf dingen kan beslissen. Dat lijkt me wel heel leuk om te doen. Vooral lekker dat je controle hebt. Ja. Oké, nou top. Jullie willen dus ondernemers worden. Dat is heel mooi, want ik heb een hele toffe ondernemer voor jullie uitgezocht. Waar jullie kunnen gaan meelopen. Ik heb een iPad meegenomen waar een filmpje op staat. Waar jullie kunnen zien wie de ondernemer wordt. Dankjewel. Kijk maar. Hou maar vast. En druk maar op play. De ondernemer van vandaag is Kiki Bosman. Op 22-jarige leeftijd heeft Kiki het platform Girls Who Magazine opgezet. Het is een online magazine voor levensgenieters waarin ze schrijft over talloze leuke tips en hotspots. Dit groeide uit tot een succes en heeft momenteel 140.000 trouwe bezoekers. Kiki is een ras-echte ondernemer, want in 2020 startte ze een freelance carrière als verslaggever en presentator. En tijdens corona ontwikkelde ze een street art speurtocht door Amsterdam. En ze opende een pop-up restaurant in een wijngaard. Kiki is klaar voor jullie vragenvuur en hij heeft een leuke ondernemersopdracht voor jullie bedacht. En wat is jullie indruk van haar? Enthousiast, ondernemend. Ja, heel sociaal. Ze doet heel veel verschillende dingen. Nou, Dat je eigenlijk nooit verwacht dat je dat allemaal bij elkaar combineert. En presenteren en een tijdschrift en wel hele verschillende dingen. ja, dus jullie zijn ook wel benieuwd naar hoe ze dat dan doet, neem ik Ja, aan. Ja. hoe ze dat allemaal doet. Ja. Nou, dat gaan we zo meteen heel goed uitvinden, want jullie gaan de komende periode met haar meelopen. Ja. Ze is daarachter aan het werk momenteel, Ja. dus ze wacht op ons. Heel Let's leuk. go! Let's go! Nou dames, daar zit ze. Jij bent Kijk, Kiki daar is volgens mijn mij. team. Klopt. Hoi, Hi, Joshua. Kiki. Hoi. Hallo. Lara. Hoi Lara, ik ben Hoi, Kiki. Roos. Hoi Roos. Hoi. Wat Nou, een hier mooie geven plek we- hier zo. Heerlijk hè? Waar zijn we? Ja, we zijn in het Vondelpark. Ik heb hier net een afspraak gehad. En ik ben bezig met een artikel over plekken waar je lekker buiten kan flexwerken met goede wifi. Nou, dit is er één van. Want daarover gesproken, je bent nu aan het werk, maar dit is niet jouw kantoor volgens mij. Klopt. Hoe zit dat? Ik heb geen kantoor. Als flexwerker, eigenlijk als het hebben van een online business is een van de grootste voordelen dat je niet gebonden bent aan een vaste plek. Ja. En het past ook goed bij wat ik doe, want ja, zo leer ik deze plekken ook kennen. Als u dan zoveel verschillende dingen doet, heeft u dan niet soms dat u dan niet overal zeg maar de regie op kan hebben? Want het is best wel veel verschillend. Het is inderdaad heel verschillend. Ik vroeg dat ook altijd aan anderen, van hoe hou je al die ballen hoog? Ja, Maar toch gaat dat best wel vanzelf. En het scheelt dat ik niet heel erg perfectionistisch ben. En dat helpt me ergens ook wel, omdat als er dan dingen misgaan, kan ik gewoon snel schakelen. In plaats van dat ik heel erg tot in de puntjes alles probeer op te lossen. Dus ja, ik vind het ook niet zo moeilijk om dingen uit te besteden. Ik heb veel vertrouwen in mijn team en dat is ook echt wel belangrijk. Anders kan je niet zoveel dingen naast elkaar doen. Nee. nee. Nou, ontzettend leuk. Echt heel interessant. Ik ga zo meteen tussenuit knijpen, maar voordat ik ga doen, wil ik eigenlijk weten, wat ben je vandaag met ze van plan? Nou, ik heb zometeen een afspraak, weer voor een nieuw project. Ik ben bezig met een podcast over horeca, met een andere horeca-ondernemer. En we gaan nu eigenlijk kijken naar de invulling daarvan. De podcastwereld is booming, er zijn er al heel veel. Dus waar wij vandaag over gaan praten is hoe gaan we ons nou onderscheiden? Waar gaan we het over hebben in die podcast? Nou, leuk. Nou, voor mij gaat het helemaal goed komen. Jullie zijn in hele goede handen volgens mij. Dus heel veel plezier vandaag voor jullie allemaal. Dankjewel. En ik bel later nog even in met jullie om te kijken hoe het gaat. Nou, dan gaan we zo. Nou, wat maakt u nou zo'n goede ondernemer? Ja, wat mij zo'n goede ondernemer maakt, dat durf ik niet over mezelf te zeggen. Maar ik denk in algemene zin is het superbelangrijk om creatief te zijn. Dus ja, creatief, sociaal en een beetje gestructureerd denk ik dat ook wel fijn is. Waar lig je 's nachts soms wakker van eigenlijk? Ja, soms zijn het hele praktische dingen. Dus in het geval van het pop-up restaurant, het is allemaal buiten, kan ik wakker liggen van een slecht weerbericht. Van Ja. hoe gaan we dat dan oplossen? En in het begin, toen ik net begon met ondernemen, toen kon ik best wel veel stress hebben omdat alles nieuw was. Ja. Maar nu
ja, je weet gewoon wat beter hoe het werkt. Dus ik heb daar eigenlijk geen last meer van, gelukkig. Ik slaap beter. Ja, wat zijn echt de voor- en de nadelen van het hebben van een eigen onderneming? Nou, voornamelijk voordelen als je het mij vraagt. En voor mij is dat vooral dat je echt zelf kan kiezen waar je ja of nee tegen zegt. En dat je het helemaal zelf kan indelen waar en wanneer en waarom je werkt eigenlijk. En daar hecht ik heel veel waarde aan. En een nadeel daarentegen is dat er is altijd wat te doen. Er is altijd werk. Dus dat was in het begin wel echt mijn valkuil. Want ik was ook altijd aan het werk. Er was altijd meer. Je kon altijd meer artikelen schrijven. Totdat ik op een gegeven moment heb gedacht, het hoeft niet altijd. Nee. Goed is goed. Nou, Roos, Lara, we zijn aangeschoven bij een van mijn meetings vandaag, bij Jordi. Hallo. Horeca-ondernemer. En wij gaan dus een podcast beginnen binnenkort. Dus daar gaan we het vandaag over hebben. En vul gerust aan als jullie ideeën hebben. Hey dames! Hey! En voelen jullie al een beetje ondernemer of niet? Ja, zeker. We hebben leuke gesprekken gehad. Oké, heel tof. En Kiki, is het wat? Zeker. Ja, ze beginnen het al wel aardig door te krijgen hoor. Ik heb vanochtend ook van jullie gehoord, jullie een vraag hadden die je eigenlijk heel veel stellen. Is die al gesteld, meiden? Nee, eigenlijk nog niet. Wat wilden Dat jullie was nog vragen? Hoeveel je eigenlijk verdient? Hoeveel ik eigenlijk Als ondernemer. verdien? Ja, goede vraag. Want over geld praten moet eigenlijk niet zo vies zijn als het nu is. Er is best wel een taboe op. Maar als ondernemer is dat natuurlijk wel heel belangrijk. Ja. Ja, moet ik eerst zeggen dat er natuurlijk wel verschillende potjes zijn. Hè? En dan maandelijks, dat bij elkaar opgeteld, komt er ongeveer €7.000 binnen. Maar daar wil ik ook bij zeggen dat ik ongeveer 1,5 jaar echt voor niks heb gewerkt. Ja, die beginfase Echt die waarschijnlijk. investering. Ja, en nu is het zich wel aan terugverdienen eigenlijk. Kiki, jij hebt een opdracht voor ze bedacht. Een test om te kijken of het ondernemersbloed een beetje in ze zit. Ja, nou we hebben vandaag dus deze meeting gepland over het opstarten van een podcast. Een nieuwe online business. Ja. En ook daar moet natuurlijk geld mee verdiend worden. En het moet onderscheidend zijn. Dus ik wil aan jullie eigenlijk vragen of jullie op zoek willen gaan naar een sponsor. Die zou willen betalen om onderdeel te willen zijn van de podcast. Maar ook naar een creatieve rubriek. Nou, ik heb deze opdracht eigenlijk uitgekozen omdat het een paar belangrijke elementen van een online ondernemer bevat. Dat is namelijk creatief zijn, opvallen in alles wat er al online is en een beetje brutaal zijn. Dus probeer echt zonder zoveel middelen iets voor elkaar te krijgen. Gaat ze dat lukken, denk je? Ja, ik heb vertrouwen in ze, maar ze moeten het nu wel laten zien. Nou, heel veel succes dames. Ja, dankjewel. Ja, zet hem En op. dan kom ik later terug om te kijken of het gelukt is. Oké, doei. Oké, hoi. Hoi allemaal, welkom bij onze vlog. In deze vlog nemen wij jullie mee waar wij gaan brainstormen over Kiki's nieuwe rubriek voor haar nieuwe podcast. We hebben best wel lang nagedacht over verschillende rubrieken en we zijn uiteindelijk gekomen op 3 leuke ideeën. Oké, wij zijn dus klaar met het maken van een rubriek / moodboard voor de podcast van Kiki en Jordi. We hopen dat ze het leuk gaat vinden, maar dat gaan we binnenkort horen. We zijn ook nog bezig geweest met de sponsor. En dat was best wel lastig, dus we hebben een mogelijk iemand gevonden, maar we weten nog niet zeker of dat gaat lukken. Dus dat is ook nog even een verrassing voor ons. Daar moeten we nog een beetje contact mee opnemen. Maar vooral de rubriek vonden we erg leuk om te doen, omdat we onze eigen creatieve inbreng erin konden brengen. Dus we hopen dat jullie het leuke opties vonden. En we zijn benieuwd welke rubriek jullie het leukst vonden. En als je het nou leuk vond, luister dan binnenkort zeker even naar de podcast van Jordi en Kiki. Yes, oké. Doei doei! Daar zijn we weer, dames. We zijn een tijdje verder. Jullie hebben je stageperiode afgerond. Ja, Hoe vonden jullie dit? leuk, maar ook wel lastig. Ja, we hadden het wel een klein beetje onderschat. Want we hadden natuurlijk 2 opdrachten gekregen. Het bedenken van een rubriek en het vinden van een sponsor. In eerste instantie zijn we begonnen met het zoeken van een sponsor. En dat hadden we best wel onderschat, want het was best wel lastig. Maar die rubriek vonden we dan daarnaast wel weer leuk om te doen, omdat het komt vanuit jezelf. Dus dat vonden we wel leuk om dan daar een opzetje voor te bedenken. Oké, en voordat we dat gaan doen, natuurlijk de hamvraag. Willen jullie nog steeds ondernemers worden? Ja, ik Ja? denk het wel. Nog wel, ja. Dus, want jullie zeiden, want het was lastig, maar niet zo lastig dat je denkt van... Het was nou, wel heel niks voor mij. leuk. Ja? Ja. Waarom dan? Ik denk dat het ondernemen, het gaat natuurlijk niet altijd vlekkeloos. En ik denk dat je juist moet leren om met die tegenslagen om te gaan.
En ik denk dat het aan de ene kant ook wel weer leuk is, want je weet dan voor de volgende keer hoe je iets beter kan aanpakken. Dat is absoluut waar. Het gaat niet altijd van een leien dakje. En als het dan op een gegeven moment wel lukt, ja, dan is Dan kun je er alleen ook maar trots op leuker. zijn. Precies. Ja. Ja, Oké, nou, ik ben eigenlijk wel heel benieuwd. ik ben ook heel benieuwd. Naar waar jullie met de proppen zijn gekomen. Ja. Ja, we hebben eigenlijk 3 offsetjes bedacht. Oké. Als eerste hebben we een beetje als titel bedacht, boeit me geen ster. Dan willen we eigenlijk de slechtste restaurants met de slechtste reviews uit Amsterdam pakken. Gaan jullie die reviews bekijken en dan kunnen jullie samen of apart naar dat restaurant gaan. En dan vergelijken jullie eigenlijk of die reviews nou echt kloppen, of het nou echt een vreselijk restaurant is, of dat het uiteindelijk juist echt leuk is. En dan zou je daar dus dan verder kunnen gaan mee in die podcast. Dat vind ik een heel leuk idee. Of luisteraars. luisteren. Ik ook. Leuk. En dan als tweede hebben we de schaamteradar bedacht. Dat gaat dan meer richting de mensen die zelf in horeca werken. En lijkt het ons leuk als mensen die zelf in horeca werken dingen kunnen insturen naar jou en Jordi. Waarin ze dan dus gaan vertellen wat ze die week hebben meegemaakt. En dat jullie daar dan over gaan praten en dat jullie dan gaan raten hoe gênant dat zeg maar is. Oké, nou heel leuk ook. En als laatste Goed hadden we bedacht. dan de toilet stories. Je hebt natuurlijk altijd van die toiletjuffrouwtjes bij van die wat grotere restaurants. En dan komt zij elke week, bellen jullie er weer en dan komt ze weer met een nieuw verhaal. En dan kan zij een beetje de juice bijvoorbeeld van haar op haar werk soort van vertellen. Wat zij nou weer heeft meegemaakt, zouden jullie daar ook weer verder in kunnen vertellen. En ik denk dat je met bijvoorbeeld een toiletjuffrouw wel weer snel op andere onderwerpen komt om weer te kunnen praten in de podcast. Nou, leuk hoor. Hiermee kan je dus echt, het zijn wel basiselementen voor een leuke Ja. podcast, denk ik. Zeker. En ik vind Dat denk ik ook. dit eerste deel is dus niet gelukt, want het gewoon heel moeilijk maakt. Maar ik vind dat jullie het wel hiermee Ruimschoots gecompenseerd. goed hebben gemaakt. En jullie kunnen ook goed pitchen, dat scheelt ook hè? Inderdaad. Ja, Ja, ja. ook een belangrijke skill als ondernemer. Nou, ontzettend leuk. Nu aan jou het oordeel. Zijn het een beetje ondernemers of niet? Hebben ze het in zich of niet? Spannend. Ja, ik denk Ja? van wel. Onder andere omdat jullie niet met 1 idee zijn gekomen. Jullie zijn echt met 3 ideeën gekomen. Jullie zijn eerlijk over het feit dat dat ene net niet zo goed is gelukt. En wat je zegt, ze kunnen goed pitchen. En dat is ook heel belangrijk, want zo krijg je dingen voor elkaar. Oké. En je hebt natuurlijk een tijdje meegemaakt. Zijn er ook nog dingen dat je denkt van, daar kunnen ze nog in groeien? Of wat zijn tips die ik ze mee wil geven? Nou, misschien in het geval van de sponsor, geef niet te snel op. Kijk, nu hadden we niet zo lang de tijd. Maar word je van het kastje naar de muur gestuurd, geef niet op. Maar bel ook echt die eigenaar. Ja. En nog een keer, en nog een keer, en nog een keer. En al krijg je 30 keer nee. Ja. Je kan bij de pakken neer gaan zitten, maar je kan ook doorpakken. Ja. Nou, hartstikke mooi. Ik word er helemaal warm van. Hey, ben jij nou ook geïnteresseerd in ondernemen? Wil je zelf misschien wel gaan ondernemen? Kunnen wij je misschien wel een handje helpen? Dus kijk op kvk.nl/jongondernemen. Tot de volgende keer.